We proosten, doen de Polonaise en zingen luidkeels mee. Iedereen is je vriend en het bier is niet aan te slepen. De carnaval staat weer voor de deur. De prins die u op sleeptouw gaat nemen de komende 5 dagen, stellen we hier aan u voor. Mijn naam is prins Willem II. In het dagelijks leven ben ik Willem Bouwman, 48 jaar, getrouwd met Annette. 2 kinderen, Jelle en Sjoerd, 11 en 14 jaar. En ik woon al een jaar of 25 in Druten. En daarvoor in Huissen gewoond. En ook daar vierden ze carnaval. En hier ben ik eigenlijk door de kinderen met de carnaval in aanraking mee gekomen. Hoe ben ik met de carnaval opgegroeid? Van jongs af aan, eigenlijk toen ik een jaar of 12, 13 was, heb ik altijd gewerkt met de carnaval. Achter de bar, als glasophaler en noem maar op. En toen kwam ik in Druten wonen. En toen de kinderen wat ouder werden, wilden ze heel graag bij de carnavalsvereniging. Nou, en ik ben eigenlijk best wel vrijwilliger in Druten, bij de voetbalvereniging. Dus ik heb altijd met de jongens een beetje opgetrokken. Dus ook de carnaval wilde ik heel graag wel meemaken en helpen waar ik kon doen. Ja, toen ben ik een beetje besmet geraakt door de carnaval. Dus een jaar of 4, 5 geleden is het echt begonnen dat ik met de Blauwe Bok in aanraking ben gekomen. Ja, waarom juist hier? Natuurlijk omdat het in Druten is en bij de Blauwe Bok. Hè, en ik ben prins van de Blauwe Bok, dus dan moet je ook hier naartoe komen. Maar het allerleukste is, en vooral hier bij Active, het is ongedwongen, heel veel jonge mensen. Een programma wat eigenlijk voor iedereen is. Een Duitse avond voor de wat oudere mensen. Er is ook nu een 35-plus café, hier waar we nu staan. In de grote zaal allemaal jonge mensen met leuke muziek, moderne muziek. Paul Elstak die komt, nou, daar spreekt iedereen toch wel aan. En het is één groot feest. Helemaal goed. Nou, mijn motto is eigenlijk een beetje mijn lijfspreuk. Een beetje een vervelend verhaal. Net voor de carnaval is er een goede kennis van me overleden. En die had eigenlijk 2 lijfspreuken. Leef het leven en geniet. En er is altijd wat te vieren. En dat is ook mijn motto. Hoe vervelend het ook is, wat voor vervelende dingen dat je ook hebt meegemaakt in je leven. Er is altijd wel iets waarom dat je een feestje kunt vieren. En dus ook carnaval. Alaaf, alaaf, alaaf.